Goedemorgen, welkom hier. Zondag is van de eeuw dan vrij we ons alle tijd dat we kunnen hier zo gemiddelich opkomen. En ik hoop en ik vertrouw we checken dat alle ons something wat God ons gegeven heeft. Schwart her om te denken wat het moet zijn, want we hadden zullen buiten blijven of meest buiten en hij gedeeld met deze called. Anyway, ik wens iedereen wat hier van de hoortje deed, dat we worden kunnen een gelopenheid hebben. En mij is dat veel zo, wanneer ik God zijn woord gelezen heb, dat mij zo jet, ik wens dat het kon in mij of in ons op zo'n wijze neergaan, als wat het gerechend wie dat het zal. Mij zit immer nur opgaan, want te denken dat ik wel niet im Stich stond, of ik moet gleich in de instrument zijn voor God. Voor de eeuw is ons thema, ik had het thema genannt, wo is Lazarus? Oder wie kunnen vielleicht ook nog van de andere zijde aankijken, dat is, we schaffen alle, en we schaffen alle om een beetje hebben goed te hebben, we willen te eten hebben, we vrij ons van de eeuw morgens zeggen dat we een warm huis hebben. En zo daar moeten we waarschijnlijk alle kunnen zeggen, hier heb ik voor geschafft. En dat wil ik zo steeds. Wanneer deze dag wordt komen, dan wil ik niet voor een kalde daar wil liggen, of mijn kinderen of familie. En zo we hebben dit geschafft en we vrij ons. We hebben ons een beetje wat opgeschaft. De vrouw die heeft eenmaal gekeken, zo voor dat, ik ben dat wat du en ik opschaffen doen, voor wat is dat? En werkelijkheid, hoe zal het gaan? En zo we willen van de oude gelijkenis nemen uit Lucas het 16e kapitel. Dat gelijkenis is hoe ons het al bekend met is. En dat is hoe de rijke man en de arme Lazarus zijn. Zo wanneer je in de Bijbel doorgaan, Lucas het 16e kapitel en de 19e vers, maar Janka de 13e vers van de oude te lezen. Daar werd een gewisse rijke man, die zich met purper en een fijnste lienzeeg kleiden deed. En alle dag in vrede hoog leeft. Daar werd ook een arme prage Lazarus vol schweren, die aan verdeel gelegd wordt. En een verlangen had, die kruimels te eten, die dem rijken man vom Dasch vallen. Sogar de hoen kwamen en legden aan de schweren rein. Einen dag starf de arme man en wordt van de engel en Abraham zijn schoot gedragen. De rijke man starf ook en wordt begroofd. Vers 23. En als hij en de haal en zijn het kwal opkeek, zag hij Abraham door wiet af met Lazarus op de schoot. Dan roept hij, Vader Abraham, ha medelijden met mij en schik Lazarus, dat hij zich de vingers spetst en water dokt en mij de tong cheilt, wils ik word en deze vlammen gekweld. Abraham aber zei, denk eraan, dat du dien goudet en dien levenstijd gekregen hast en Lazarus en jij een deel kreeg bij zit. Nu aber wordt hij getreust en du hast dien kwal. En bovenaan is tussen ons en junt een diepe afgrond, zodat het onmogelijk is voor die van hier door aan te komen, ook voor die van door her te komen. Dan zei hij, Vader, dan vraag ik die, dat u om nu mijn vader zijn huis schickt. Want ik heb 5 broeders, dat hij aan dit, want ik heb 5 broeders, dat hij aan dit verstelt, dat zij niet ook aan deze oort en de kwal neerkomen. Abraham zei te hem, die hebben Mozes en de profeten, laat zij aanheren. Hij aber zei, nee, vader Abraham, want van de dodes weer wordt aankomen, worden zij omkeren. Hij aber zei te hem, want die niet naar Mozes en de profeten horchen, worden die zich ook niet bereden laten, want einer van de dodes opstond. Zo weet. We hebben hier van jou, dit is een gelijkenis wat Jezus spraken deed. En Jezus reed hier te rijke mensen, hij reed hier te de geleerde mensen. En zo de hier dit ganze gelijkenis, waarschijnlijk ook al aan het eerste maal. En van jou hier wie dit gelijkenis zo lang niet het eerste maal, we kennen het vielleicht nog meest uitwendig. En we wonderen vielleicht, wat is de leer hier? Want
Jan gaat maar aanstop te beden, als we wieder gaan. Voor God, danke schön voor deze gelegenheid van jou hier en deze kerk op te komen, zo gemeistlich, we durven niet kalt zijn, we vrij ons dat we de gezondheid houden, we vrij ons dat u ons zoveel gegeven hast, dat we dit kunnen zoals dit schijn hebben. Voordat we beden van jou, dat we kunnen in dem schal van dien woord zijn. Ik bid dat dien woord van jou wordt aan mij en aan ons allen op zo'n wijze reden, als dat u dat was hadden het zal. God, u hast van de oorzaak dit gelijkenis in de Bijbel geschreven. Du hast een oorzaak waarom we 2000 jaar later dat allemaal nog lezen doen en ons dat later inzinken. Ik bid dat van jou morgens kunnen dag zijn, wordt het van frishem ons vader wordt inzinken. Ik bid dat u met dien Jezus voor reden, dat ik zelfs niet durf im Stich staan. In Jezus zijn naam. Amen. We willen van jou hier kijken, waar waren we, zo wordt het dit aan ons naam. Wo is Lazarus? Oder voor wat hebben we dat hebben gehad wat we dan nu hebben? Ik zie van jou, en maar nog klaar, dus ik geloof dat je dat vertrouwen ook te mij hebt, dat we zijn alleen door God zijn genade geraad. Het is alleen door de bloed Jezus Christus waardoor we vergeving hebben. En dat is de enige weg waar we naar de hemel komen. We worden niet naar de hemel komen, wegen dat we zijn fijne mensen geweest en hadden hebben gehad op de rechte weg aangewand. So, de boodschap van jou is over niet zozeer onder het thema van genade, over alle onder het thema van wat we hier uit het gelijkenis willen leren. En ik is klaar, want we nu dit gelijkenis checken doen, dat zoals de rijke man zijn hebben gehad verwaltet had, moet een directe invloed in zijn eeuwigheid. We kunnen ons hier ook deze wijs voorstellen, dat zoals u en ik ons hebben gehad worden verwalten, wordt onjandag ook een onderscheid maken. Onze geldverwaltung is direct verbonden met waar de schatz in ons hart is. Zoals we ons geld verbruiken doen, of niet verbruiken doen, dat is een directe vrucht van in ons hart. So we kunnen dat niet uiteindelen. Dit rijke man, wanneer we hier dat beste even kijken, hij leeft alle dag in purper of in dierenkleding. En leeft herrlich. Deze rijke man, die vrijt zich voor een gemiddeld leven. Hij kon hij gedacht, dat hij had einfach nu dacht de vrucht van zijn zware arbeid. Kon hij gedacht, dat hij had zijn geld verstandig goed aan te wenden. En zo staat, had hij veel dingen, als een wijze man wordt hem aangecheckt. Hij wil voor zich tot bastard. Deze rijke man, hij kan ook Lazarus. We weten dat hij deed. Wanneer Lazarus en Abraham zijn schoot zat, dan wist hij weer dat weer. We kunnen ons dat ganz klaar voorstellen, dat wils Lazarus van zijn dash eten deed, wat de roofvallen deed, dat deze rijke man ook bekend werd met Lazarus zijn schweren. So, hij wist waar het met Lazarus stond. Ons eeuwigheid, waar we worden ons geld broken, heeft een impact, krijgt zoals dit rijke man zijn had. Somehow vond hij zich gedurfd. Hij weer rijk en Lazarus zijn schweren worden weer van hoing reingelegt. Wanneer we hier nog een kleine beetje wieder gaan in dit gelijkenis, dan zeggen we nog niet dat Jezus dat op te nemen had, dat de rijke man een onoprijke man werd. Zo we kunnen van jou niet zeggen dat hij een onoprijke man werd, maar dat hij andere mensen bedreigde deed en andere mensen dolklamen deed. Jezus naam hem nog niet een duif. En dat is ook niet in de Bijbel te vinden, dat het wel erg wordt zijn, dat we ons dat worden makkelijk inrichten oder goed leven zoals dit man deed. We vinden er nog niet schriftgrond dat hij zo ergste werd.
Waarom zei Jezus dit niet maar direct uit en zei dat is aardig voor deze rijke man, dat hij zich zo bequemelijk geleverd heeft, maar Jezus is stil daarvan. Hij laat einfach ons het gelijkenis eerst lezen en bedenken, deze zaak. Wie worden manchmal gleichen, want Jezus dat erklären deed, dat we dat kunnen zijn. Maar hier kan we deze maar aankijken en zeggen, dat de mens, die wird gezegend, die wird rijk geworden, en hij leeft nu einfach plus in zijn zegnungen van zijn leven. Dat wat hem had rijk gemaakt. Maar nu dit gelijkenis nog, dan weten we dat irgendwo zijn Habengoud, oder de verwaltung van zijn Habengoud, eeuwige Folgen met zich brengen deed. De vrouw is dit. Wo jet het dat deze rijke man, zoals we lezen dan, hij leeft alle dag herrlich. Oder wie worden van jou zei, alle dag zei hij gemütlich. Hij leeft alle dag in schijnend leven in irgendwie op een haal opkomt. Dat merkt ons denken, wat ging er aan dat hij dat in zijn leven niet gemaakt had. Zo zijn je leeft in dag en de twol er een haal opgekomen wordt. Wie van jou, wanneer we dat lezen dan, wie zijn al bekomen dat je zegt, zo wie kunnen onze schwindel aanvangen te lezen. Ik heb gezegd, de rijke man, dat weer een tierigste man, die had zich irgendwo niet graag uitgegaan. Wie lezen dat hier voort? Maar waar ver wie deze rijke man, toen we voor we doen, of stampelen doen, waar we ons dat hier een beetje bedenken. En wat van de leeuw leeft hij? En wordt waarschijnlijk uitgekijkt als een wijze man, wanneer hij weer rijk geworden. Irgendwo had hij zich dat laten waarschijnlijk geen leren, dat hij weer ooit zijn als een gouden geschäftsman. Want die en mij wordt haar rood geveeld even aan de geldverwaltung. Dat is een goede chance, wie worden zijn gelijk nog aangegaan. Want hij leeft einfach, hij had wijze entscheidungen gemaakt. Waarschijnlijk had hij zwaar geschaft. Zijn rijkdom, dat bestätigt zijn wijsheid. Waarschijnlijk, dat weten we niet, maar het moet ganz normaal zijn, wanneer Rome aan en ditzelfde dorp nog andere mensen hadden geleefd, wat door tierigheid, of door vuilzijn, of door anders aanwijze handelingen van die weinig bezettenheden. Die een schuld weer, zwaar leven kunnen. Maar hij had het gemerkt. Hij werd rijk geworden. In zijn rijkdom waarschijnlijk weer zijn troost. Dat is einfach beschrijven wat rijkdom, een van de grootste hingerlastigheden, wat rijkdom aan een mens steekt, is dat het geeft ons den troost. Mensen vangen van die zich om te beroepen dat ik ga je nog een beetje rijkdom en die laten zich troosten en dood. Nog een ding wat rijkdom deed, wat het al ter Bibeltijd deed, van de eerste dagen hebben we krijgt zo deed, dat rijkdom merkt veel vrienden. Spreuche 19 vers 4 zegt het, dat rijkdom merkt vrienden, maar de armen wordt van allem verloten. Deze rijke man die had een grote invloed. De lieden gleichte aan. Zijn geduien weien dat hij rijk werd, weer een goede geduien meeste tijd. Want we hebben ook niet zeer goed kennen, maar we kennen ons dat goed voorstellen, dat deze man, die had hoge anerkenning en zijn mensen. Dat is einfach wat rijkdom bestaat. Zijn geloofsbrüder, die zagen hem anders gezegend, zei hij waarschijnlijk. Gezegende man. God had je zelfs Israël versproken, dat wanneer zij worden en aanhingen rondkomen, dat hij hen wordt zegenen. Krijg zo had God ook gezegd, wat je mij worden verloten, dan word ik hem zijn trekken, je wordt arm worden. Wat is dat? Als dit kunnen hem alle op een zekerheid geven, ik zie op een rechte weg. Rijk geworden, God heeft mij veel gegeven en hier leef ik nu een schijnend gemiddeld leven. Hij voelt zich somehow zeer zeker. Maar als hij in een kwaal is,
kon hij dat niet geloven. Dat zijn Brüder wahrscheinlich ook op dezelfde weg worden zijn. Hij moet even gedacht. Als aan dem Trost niet gegeven wordt, als aan niet de tong gecheild wordt in de laatste 5 vers van wat we lezen deden, dan wordt hem er klaar dat zijn 5 Brüder, wat hij heeft, zijn waarschijnlijk op dezelfde weg. Ik heb even gedacht, bij dit lichtnis durst te gaan. De schrikken en een haal, dem wordt het door hem klaar. Wo zwaar dat je eruit te komen uit door waar hij gebenen was. Als hij Abraham vroeg dat hij Lazarus would checken, omdat hij zijn Brüder dan nu nog would warnen, dan zegt Abraham dat de Bijbel, of de profeten, de theantiten aan de profeten, die hadden het Gottes. Maar dat is een man die reed terug en zegt, dat schafft was. Dat de Bijbel, maar die wird ook bekend. Abraham zegt, wanneer ze niet de Bijbel horen, dan hoopt het ook niet, wanneer Lazarus wordt opstaan en gaan entwarnen. Want we helemaal worden ze dit even denken, ten bijspel. En ik wil er van jou verzekeren, persoonlijk aan ons doen te wandelen. Maar we moeten zeggen, dat wie weer de rijke man. Wie houden de instelling wat de rijke man houdt. En we gaan ons dat hier vielleicht schwer verstellen, maar wie hebben hier maar in je begrafenissen gehad? En wie weten, wie hadden hem zorg neergekeken, wie zijn deze of die persoon, die hebben in je gegroofd. En wie worden bij eenmaal hier, dat bij ons huis, dat we bij de meeste van ons, we hebben met een klinger, wat opgedrukt. En dat is een klinger, en wie worden bij eenmaal zeggen, dit is de mens wat we laatst begraven. Dat is het beeld van wat we gereden hebben. Die hadden de week 3 begrafenissen gehad, en nu is krijgt die mens, bij mijn deur. Dat is van doden opgewaakt, om mij zeggen te komen, dat du best op een arreste weg. Du hast voor arreste te houden met die rijkdom. Ik zie ze dit en ik geloof we zijn alles is dit, dat dan worden we harsen. En dan worden we ook änderen. Somehow geloven we dat doen we niet. De dode wordt bij mij daar staan en zeggen, weet je, du best op arreste. Ik heb bij mij immer zo gedacht, en vielleicht zie ik het zelfs gereicht, of vielleicht geloof ik zie een betere mens als wat ik werkelijk zie. Maar irgendwie word ik immer gedacht, dan word ik harsen. En Abraham zegt, no, dat wordt dan ook nog niet harsen. Mooi wie dat, wo diep, wie kunnen en zo'n valse leerbanen zijn, als we ons rijkdom, onszelfs toe en we leven en onze enige dag door met. This man en een half wordt er klaar dat het veelt hier on something, zei wat groter. Dat je mensen opstonden, zegt Abraham, dat deed het niet. Als ik me hier neerleid, dan moet iemand aanvangen om dat het wichtigste te worden. Waarom is Jezus zo zei, jij dat rijkdom? Ik zei jij, waarom warnt hij zoveel jij dat rijkdom? Ik las een schrijver van wie ik veel houden doe. En hij schreef tussenweg dat wanneer Jezus van wie van de eerste dag, wanneer Jezus wordt zo een Coca-Cola gereed als hij een rijkdom reden, dan wordt we dat alle weten dat Coca-Cola moest niet gedronken werden, we worden sterven ervan. Maar irgendwo zijn veel mensen van de oude niet zo klaar met het rijkdom. Deze man die wordt het een half klaar. Hij wist dat, hoe zwaar zijn Brüder dat wordt gaan van weg te reden. En gouden tijden, dan vergeten de mensen van God. We zongen eerst dit lied, ik weet niet of we dan alle hier weer, Glaube der Väter. Ik geloof dat het zijn derde vers, vielleicht zit het tweede vers, dat ik nu niet klaar behouden. Maar daar zingen we zo stit, dat wo schijn, wordt onze kinderen gelijk zijn, want ook die worden sterven van demzelfde geloven. Dan heb ik over gedacht, ik wist een beetje wat de boodschap geweest, dan heb ik over gedacht, wo is Ronald Cornelsen, of wo bist du van jou, want du dacht dat du die kinderen een groot afgoed geven,
materialisches aufgeht. Oder wenn du so dachtest, dass die Wahrscheinlichkeit ist sehr groß, dass auch deine in meine Kinder worden von dem Glauben, was ich in du habe, auch ihr Leben geben. Und ab ihren Grabsteine oder ab ihr Begrafnis, wo davon geredet wurde, dass das ist auch so schön, haben sie ein Leben für was gegeben, was wird. Wie schön für die, was auch ihr Leben wurde geben von dem Glauben. Das Reichtum hat eine unbegreiflich große Kraft an Menschen. Die Frau ist in das reiche Mann, sein Leben ist über Lazarus. Dat hiet zich hier zo, wanneer we kracht plus en dit gelijkenis ons neerlaten, dat zijn eeuwigheid wordt zijn ondersje was, wanneer hij in onder zijn over Lazarus wordt hij gehad. Dat is wat we hier kunnen uitnemen. Ik zie niet hier van de oude leef dat we worden om hemel komen doen als we ons geld gebruiken. We hebben dat klaar. Dat is alleen door God zijn genoeg. Maar waar we dat geld verbruiken doen, de oude arbeid doen met, is direct komt dat uit ons hart. Du en ik hebben van jou een materialische arme Lazarus. Want die ook niet krijgt bij onze korescher der wieder, bij onze der wieder, als we vom Hof voeren. Aber der ist da. Der ist von der und Tag in viel arme Städte. Der liegt nicht mehr für uns, der wahrscheinlich nicht. Aber da sind von der und Tag, von der aus morgens auch viele Menschen in der Welt abgestoßen, sehr kalt, brennlos, wenn die arm wären. Da sind viele Menschen, die haben von der und haben das letzte Zeit keinmal reinen Wasser getrunken, wenn die sind arm. Da sind viele, die gehen nicht nur die Schule, die haben kein Weg, was zu lehren, wenn die sind arm. Wie weit das vielleicht haben wir auch viel von gehört, aber irgendwo, wo steht dort an uns an? Glauben wir, du und ich, bei ihm, dass Lazarus ist nu wahr. Wir wohnen hier in Amerika, wir sind hier reich. Dann haben wir noch den jästlichen Lazarus. Und die Frau ist, wo steht es mit denen? Der ist auch verloren, der ist vielleicht religiös. Der verlässt sich auf seine uiterliche oder auf sein religiöses Leben und hat aber keine erst nicht bekannt mit Jesus Christus. Denken wir dann so, well, dat is onmogelijk voor mij, dat ik al die duizenden, even bloos in mijn ene val, mank de dichtste mensen, dat ik er kan wat te doen, ik vang al gleich aan. Is dat een beetje, we kijken vielleicht manchmal een beetje zo, als van wie te jaren tijd, als we abwassen, dan onze schabelstapen, die moesten we met de hang dat kruid uitrieten. We hadden dan nog niet gehad om sprayen, zodat we een ding wat we als familie moesten doen. En ik weet dat je manchmal, wanneer bij some lieden de vlakken voorbij voeren, dan zag je zo dat grote vlak. Vielleicht 100 Acker groß, wird rein ganz inge, weil das Leitzer, da wird ganz inge Krütje gehen. Das lohnt sich auch nicht nachzugehen, wenn ein Mensch oder eine Familie, wo die so eine kleine Inge Schritt machen, so wie vorher, bloß schwimmen vorbei und kickt das Rest voran. Es ist unsere Anstellung, über die wird verloren gehen. Dann ist da noch der einsame Lazarus. Das ist nicht allmählich, dass der Krieg manch ans lebt. Dem wird keiner besiegen. Der ist allein, der ist vielleicht traurig. Mooi wie den? Wo steht dort ons hart an? Wer ist Lazarus? Dat is van de verbreitende Welt. Dat is die, wat geestlich krank ist. Dat is die, wat een körperliche Hungersnot ist. Dat is vielleicht die arme Familie in Afrika. Oder die Former in Haiti. Oder die nieuwe Christ in China, wat wordt doodgemerkt. Oder verfolgt. En dan zijn nog alle Lazarus zijn Kinder. Lazarus leeft van de dag nog immer. Du en ik hebben al een instelling over deze Lazarus. Want dat aan jan dag bij me wordt tevreden komen, die instelling wat du en ik hebben over Lazarus, moet een ingeschat maken hoe we in eeuwigheid moeten zijn. Best du je loten over die zaak, zijn du en ik van de je loten. Of dat mooie wie. Oder sind wir bei ihm auch eine Leus, der Rekommand, wie wir das nicht gemerkt haben. Irgendwie haben wir das nicht engagiert, dass der arme Lazarus in sein Leben so hatten, gerade eingeschickt gemerkt. Wir fingen das noch nicht, dass Jesus, der Gott, je in die reiche Menschen wird. Wir weten von Abraham, kriegt, was dort sagt, dass der hat sehr großes haben, großes Finger. Aber wir haben es getan, mit was von einer Anstellung. Wo ist Lazarus? En wo gaan we en ik bij Lazarus voorbij?
Da wird Gott Leute zu uns reden. Gott segne.